Hege visite bij het Holdelsnest in Harkema. De squallen kregen manje visite van de staatssecretaris van Onderwijs, Koen Bekking. De binnen naar je kerendoel ontwikkelen voor het hele Nederlandse onderwijs. Daarin is verstlijn wat ben kennen, kennen en wittematten. De visite aan het Holdelsnest stie in het teken van de kerendoel van de Frieske taal en cultuur. Die doelen binnen op de squallen al test. We gaan in de schroefase, ontwerpfase meewerken. En wat vinden we nog belangrijk voor het Friesk en wat we bij mij aan de toekomst staan. En daarna binnen een aantal collega's van mijn squallen, onze squallen het Holdelsnest in Harkema, die gaan meewerken om het uit te bezieken. Van hoe werkt dat nou? En dus de conclusie was eigenlijk dat we al best wel aardig bezig zijn en met de visie op dat je net alleen nog een taal broeken, maar dat het ook onderdeel is van een cultuur en identiteit, dat het er best wel in zit. En dat je dat dus broeken matten en dat het eigenlijk heel goed rent. En hier heb ik in de praktijk gezien eigenlijk, behalve hoe het tot stand is gekomen, maar ook hoe het in de praktijk werkt. Hier hebben ze bijvoorbeeld maandag is de Friese maandag. Dus dan zie je ook hoe dat wordt toegepast. Net zo goed als ook een andere taal hier. Het is een drietalige school, dus ook Nederlands en Engels wordt hier gebruikt. Maar wat vinden de bij zelfs van het broeken van de Frieske taal in de klasse? Eigenlijk is wel fijn, want de hest sommige binnen Nederlands, maar dan kunnen ze de oren ik wel weer wat Frieske woorden leren. Het is wel leuk om Fries te gebruiken, want als Nederlands gebruikt dan praat heel oors dan Fries. En Engels is ik weer heel oors, want dan versteert het haast niet eens, maar daar leren we van. En ja, Fries is ik wel leuk om te leren. Ze razen het nog krijg net uit, maar ze zijn heel grutsk op hun taal en op wat ze binnen en dat is mooi. Dat vind ik fijn. En wat hoop je als squallen dat de staatssecretaris nou meeneemt? Dat het Fries toch wel heel belangrijk is hier in het noorden. En de beste man komt natuurlijk uit Den Haag. En daarin is het loert van deze regio ook heel belangrijk. En de memmentaal is daarbij heel belangrijk. 70% van onze bij op scholen spreekt het Fries. Dus wie gaat er omdenken voor? Wie vindt het belangrijk? En ik vind het ook belangrijk dat het ministerie dat ik sjocht en daar om mij werkt. Het doel is dat alle squallen in Friesland vanaf 2030 werk je met de nieuwe kerendoel van de Frieske taal en cultuur.